bouwkant van mij dat trailer zetten. Hij is nou nog leeg. Maar ik ga een hinder op, Helly. Verrassing. Nou, ik zit in de auto. En ik hel een hinder op. En een hinder wat je moet kennen. Ja. Die zet ik bij mijn thuisdeel. Als vriendje van Spidey. Dat is het idee. Maar ik heb nog geen idee hoe het gaat werken. Maar dat gaan we vanzelf wel zien. Ik denk dat je het allemaal wel leuk vindt dat je hem wil zeggen. Het is een hem. Wie zou het wezen? Hier moet het wezen. Hey, wie bist du? Oh, ze gaat vet. Ze gaat vet. Zo komt zo weer om. Nou, zullen ze hem nog herkennen? Hij ziet er wel echt heel mooi uit. Ja, toch? Ja. Wow. Nou. Wie is dit? Ja, Bjarni. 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 Hoe cool is dat? Doe maar. Oh, braaf. Goed zo. Braaf, ja. Goed zo, jongen. Vet cool. En dit zijn al Bjarni zijn vriendjes. We binnen er. Dus ik ben benieuwd. Rijntje. Hoi, Beppa. Uniek. Sally. En Glendy. En Spidey. En Kiki. En Mathilde. En Daisy. En ik, Yvonne. We gaan nou Bjarni van een trailer Helly. Hey, Joeke. In Dragennaam is hem altijd koning B. Koning B? Ja. Hoezo? Nou ja, omdat hij zo cool is. Cool. Vinger om Joeke. Joeke. Wauw. Krijg je een keer een skop, Joeke? Ja, ja.
Misschien kent Rijntje hem nog wel. Ja, oh, dat wist ik zo natuurlijk. Bedenk ik me nou. Ja. Oh, dat doen we zij kennen. Zij Ja. kennen hem al even. Hij roept hetzelfde. Ja. Hij zit er alleen nog een beetje oors uit. Ja, dat wel. Oh, als je mee de stukje ziet, helemaal kapot. Van de onderkant. Die vriend. Dit is mooi. Hey. Rijntje gaat helemaal bij uniek staan. Wat is dit? Oh, is hij plassen? Wat is dat? Hey. Wat is dat? Zoals wie dat is. Hey. Joeke. Daar. Oh. Oh. Nee, je wil niet verder. Hij wil alleen geen moeite. Goed zo. Niet zo mooi. Goed zo. Dit is Joep. Je gaat net op als vriend. Joep vindt het al lang een beetje spannend. Joepie. Joep. Joep. Hij is hartstikke lief. Ja, echt lief. Nou, die kan ik van jou, jongen. Komt wel goed.